Zolang dat ik tevreden ben van mijn eigen prestatie en zolang dat ik alles gedaan heb dat ik wilde doen, dan ben ik content. 11e plaats op de Olympische Spelen in het skateboarden. Hoe voel je? Goed eigenlijk, ja. Ik was wel tevreden. We zijn er nu in Luxoplast in Kortrijk, ook een van mijn local skateparks. Het is een buitenskatepark, het is tof om hier in de zomer te komen skaten met mijn vrienden. Be on the road too tough, I still cut you with a local tugs. Coulda ran off the plug, but I kept it real and I showed him love. Look, little bro got the poker cup, where we grow up is so corrupt. Fancy me on a block, go nuts, I'm not in my bag, I'm loading, loading. Ik weet het niet zo goed, ben ik niet echt gevallen of zo, maar ik heb waarschijnlijk een klein scheurtje of een verrekking in mijn spier. Dus ik moet wel best wel rustig gaan doen, gewoon wat rondrijden en niet te veel impact pakken op die spier. Dus. Wat dat verwacht ook met mijn benen een beetje, dat is een beetje irritant. Als de opwarming gewoon al zo slecht gaat, dan zijn ze wel gedemotiveerd. Snap je dat stuk gewoon? Ja. Ik merk dat vandaag een beetje minder dag is, denk ik ook omdat ik wat zeer heb aan mijn bil. Dus nu ben ik er wel mee aan het chillen, maar ik hoop dat ik hem binnen een paar tries heb. Fuck. Normaal zie ik er echt niet zo lang over, sorry. Ik denk dat de grootste frustratie van elke skater is dat je lang doet over een trick of zo. Dat is frustrerend, maar uiteindelijk als je dat landt, dan ben je dubbel zo gelukkig. Omdat het was een heel proces geweest. En je kunt ze elke stap wel verder zien van oké, nu zit ik er dichterbij, kom ik dichter en dichter en ga ik aan bijna land. Dus het is een frustratie, maar langs de ene kant is het ook wel soms hoe dat lang duurt, want de ontlading is al wel beter. Het wordt niet echt te zien als een traditionele sport, dus denken mensen van het is een beetje rondrijden, maar de kracht in je benen is om je wel hebben om te kunnen skaten. Want je popt iedere keer, je moet telkens je eigen lichaamsgewicht naar boven brengen. Dus ik denk wel dat mensen anders schatten hoe intensief dat is. Ja, net skaten doet het altijd deugd om mijn brein af te doen. En een beetje meer vrijheid aan mijn voet. Check die zweetding erin. Dat was dus bewijs dat skaten toch wel intensiever is dan de mensen denken. Oh fuck, dat is keizer. Ik heb 3 jaar geleden een accident meegemaakt. Dus ik doe mijn run en de laatste 10 seconden probeer ik een laatste trick te doen. En ben slecht neergekomen. Wat ik ook vaak doe als ik zo lang moet fietsen, is gewoon een YouTube-video opzetten over het skaten. Ik zit nu ongeveer op 12 minuten fietsen. Maar die video's leiden mij een beetje af, dus ik ben niet bezig met de tijd. Maar ik zou graag nog tot aan de 15 minuten gaan ofzo. Maar ik ben het wel al te boom. Voor het skaten heb je wel een bepaalde mentaliteit nodig. Ik denk dat het belangrijkste is doorzettingsvermogen. Dat je sowieso blijft doorzetten, want skaten lukt niet van de eerste keer. Passie voor het skaten. Natuurlijk, dat is ook logisch. En voor de rest gewoon er veel plezier in hebben. Ik ben al bezig hier bij Squat sinds 3 jaar, denk ik. Meteen na mijn operatie ben ik hier beginnen revalideren. Een beetje blessurepreventie, denk ik. Zo wat kracht, stabilisatie. Maar ook wel nog, we zijn ook wel nog aan het werken aan dat been. En lucht dat op als je dat hebt gedaan? Ja. Allee, ja. Maar ja. Niet zo plezant. Nee. Dat is wel dat ijzer dat ik voel duwen. Ja. In het begin kon ik echt, had ik nul mobiliteit, kon ik niets mijn enkel zo roteren of draaien, maar nu. Het is ook nog niet 100%, het is niet perfect. En dat denk ik nooit echt zo zijn of zo, denk ik. Ik weet niet. Maar ja, ik kan wel terug deftig skaten, terug op hetzelfde niveau ongeveer. Dus ik denk wel dat het dus ik kom. Get it. Text a message, I don't know the number. Flexing on these niggas, every bone and muscle. Steady taking shots, never hurting them. Even then, y'all don't worry nothing. And I like to give a shout out to my niggas with the game plan. And shout out to my niggas.